Heb ik het goed gehoord? Studeer jij hier muziek? Wat zal je vader woedend zijn als hij dit hoort, Violetta? Nee, ik studeer hier. En Violetta wou me gewoon even zien. Alsjeblieft, jongeman. Ik ben mooi, maar niet idioot. En mijn oren doen het uitstekend. Ik hoor echt alles. Je lieve papa zal zo droevig zijn als hij dit hoort. Waarom wil je het hem vertellen? Het zal hem alleen maar pijn doen. Pijn? Zoals ik had toen hij onze verloving annuleerde? Kleine Violette, weet je wat ik denk? Hiermee kan ik hem terugkrijgen. Dat is het enige wat telt, hè? Juist, ja. We hadden goede vriendinnen kunnen worden, Martje. Je hebt nooit echt aan mijn kant gestaan. Geef toe, jij en ik zijn het nooit eens. Jammer genoeg. Wat ga je doen? Ik moet toch thuis zijn als het hem vertelt? Dan ga ik met je mee. Nee, Leon, dit is iets wat ik alleen moet doen. Dus jij vindt het niet egoïstisch dat ik me door Jade liet chanteren? Dat ze krijgt wat ze wil? Nee. Het is jouw droom en jouw passie. Ja, maar dat praat toch niet zomaar alles goed? Nee, dat bedoel ik niet. Maar jouw verstandhouding met Jade staat los van hun relatie. Ze zijn al lange tijd samen, of niet? Ja. Ja. En je verplicht je vader toch tot niets? Hij is groot genoeg om zijn eigen beslissingen te nemen. Hij zal zich niet met iemand verloven gewoon omdat jij het vraagt. Je hebt gelijk. Je droom is niet slecht. En de reden waarom je vader niet wil dat je hem waarmaakt is, ja, nogal complex. Je hebt iemand nodig die er voor je is. En het is normaal dat je je zorgen maakt. Vooruit, een beetje tempo, de les begint. Gaan jullie je niet omkleden? Je wilt tijdens het dansen toch geen schoen in het gezicht van een van je vrienden zwieren. Tempo. Waar is mijn bal? Waar is mijn bal? Waar is mijn bal? Schatje. Hoe is het? Goed. Ja? Kom je me toejuichen? Ja, ja. Ik was een beetje deprie. Nou ja, ik weet niet. Misschien hebben ze meer nodig. Ik heb je nodig. Wat heb je daar? Ik heb me ergens aan gesneden. Een papiertje of... Ik ga wel even pleisteren voor je aan. Goed? Nee, nee, Leon. Dat is niet nodig. Ik ben zo terug. Ik kon alleen deze vinden. Fijn, dank je, lief. Je zag er zo verdrietig uit. Ik ben meteen gekomen. Violetta, ben je daar nog? Ben je daar, hallo? Wat is er, lieverd? Gaat het wel? Lieverd, gaat het? Leon, ik... Hallo, Violetta? Luister, je voelt je niet goed en je weet dat ik je niet graag ongelukkig zie. Het gaat wel. Was je in gesprek? Nee, ik... Ik was net van plan je te bellen, Leon. Wat kan ik doen om je te helpen? Alles is oké. Goed, als je me niet wil vertellen wat je zo triest maakt, prima. Maar je moet wel weten dat ik er voor je ben als je me nodig hebt, oké? Ik weet echt dat ik altijd op je kan rekenen. Ik hou zoveel van jou. Ik zou alles willen doen om je te zien glimlachen. Neem me gewoon in je armen, Leon. Waarom overkomt mij dit nou? Wat bedoel je? Dat ik zoveel van je hou. Wie is daar? Ik ben het, Leon. Mag ik binnenkomen? Ik kan me verstoppen tot hij weggaat. Thomas, je kunt niet zomaar met me komen praten, want ik ben met Leon en ik hou van hem, oké? Ik kom, Leon, ik kom eraan. Ben je er echt zeker van? Nou ja, hoe durf je me zoiets te vragen? Ga je vlug verstoppen, oké? Maar je houdt van mij, dat kan je toch niet ontkennen? Ja, ik kom! Thomas, verstop je alsjeblieft, kruip vlug onder het bed. Onder het bed? En heb je het? Of ergens anders, maakt niet uit. Vlug naar binnen en regel uit, oké? Alsjeblieft. En, mag ik? Ja. Hey. Kom binnen. Hey Leon, hoe ben je eigenlijk binnengekomen? Wat doe je hier? Ik ben via de keuken gekomen. Ik was ongerust omdat je je telefoon niet opnam. Oh, dat is lief, maar ik neem gewoon niet op omdat ik geen zin heb om met iemand te spreken. Geldt dat ook voor mij?
Nee, nee, natuurlijk niet. Gaat het? Je lijkt zo gespannen. Nee. Maar morgen is het verlovingsfeest en ik wou naar de musical. Maar ja, ik kan het niet allebei doen. Is alles goed tussen ons? Ja. Is er iets met Thomas of... Nee, Thomas is me komen opzoeken. Wanneer dan? Daarnet nog. En wil je niet weten waarom? Ik vertrouw je. Je bent ongelooflijk. Hoe doe je dat? Hoe doe je dat? Ik hou zielsveel van je. Ik kwam je gewoon vertellen dat ik bij je zal zijn voor het verlovingsfeest, oké? Nee, dan sta jij op het podium. Nee, in gedachten ben ik bij jou. Zelfs als ik daardoor fouten maak, oké? Goed, ik ga nu voordat je vader me ontdekt. Rust goed uit, hè? Ik wil dat je nu vertrekt. Ga weg. Schiet op, Thomas. Ja, het is goed. Ik haal. Ik hou zielsveel van jou. Ga nou maar weg, alsjeblieft. Dag. Dag. Hallo? Hallo, Violetta. Leon, is er iets? Nee, er is niks. Ik wou gewoon je stem eens horen. Ik mis je. En ik wou je zeggen dat ik het jammer vind dat ik niet met je mee kan en dat ik niet bij je kan zijn. Dat is lief van je. Gaat alles goed daar op school? Ja, nou ja, Nadia doet haar best om een show te redden en... Nou, het gaat goed. Denk jij maar aan het feest van je vader. Leon, moet ik... Nee, maak je geen zorgen. Alles komt goed. Tot snel. Dikke kus. Ik denk aan je. Ik ook aan jou.